Ik kom echt wel op momenten dat ik de hele boel kort en klein sla dat ik te redden word. Maar ja, daar zoek ik me op dit moment gewoon zelf tekort mee dan. Freed is de dag van de comeback van de koning, Sven Kramer. Het publiek, zijn trainer, de concurrentie. Elke nien is benijd, komt de regerend Olympisch kampioen nog waarom op zijn oude niveau. Lange tijd was vreest van zijn toekomst. Maar nu, na oorlog hier blessure leed, is hij weer waarom. En maakt hij zijn rentree op de 5 kilometer. Een perfecte race is het nog lang net. Kramer finisht in 6:35 en hij weet op dat stuit nog net of zijn tijd genoeg is voor de Nederlandse titel. Ik ben er nog gewoon net naar om vanaf het begin van erin te proen en dat ik gewoon 12 rond terug te stampen. Ja, dat heb ik gewoon nog net, hoe graag ik het wil, maar dat is nog net. Ben je nog wel snel kapot? Ja, ik ben zeker kapot, ja. Maar goed, dat zit ik bij. Als ik je nou net kapot ga, dan word ik er het bed van. Dus je moet er weer aan wennen. Ja, maar is het genoeg voor de titel? Ik heb geen idee. Ik zit nou in een hele oorlog situatie. Ik zit met de mutten nog 6, dus ik sta zonne worden. Ik ben allemaal hele goede rieders en ik ben het. De marathonrieder is haast 2 seconden rapper als Sven Kramer. Bergsma had dit seizoen al 2 marathons woen en is nu dus Nederlands kampioen op een 5 kilometer. Maar Jorrit Bergsma wil nog volle meer winnen. Voor het eerst zoent lange tijd met Sven Kramer boegen voor de concurrentie. Want de nieuwe Nederlands kampioen op een 5 kilometer komt uit Oudeboorn. Zijn naam Jorrit Bergsma. Ja, dat zijn al een paar wedstrijden die ik wil winnen. Ietsje Sochi ook. Ja, of die Elfsteden of zo, weet ik veel. Ja, dat wordt nog heel lang. En Sven, hij moet genoegen nemen met het broers. Meer zit er op dit stuit net in. Ja, onverwachts goed rijden en heel blij ermee. En ja, ik hoop dat ik het de lijn zou terug kan zetten. Sneun is de dag van Thijsje Oenema van de Jouwer. Eerst verrassen op de 400 meter toch de 2 absolute topfavorieten Margot Boer en Annette Gerritsen van de ligaploeg achter haar te litten en pakt ze haar eerste Nederlandse titel in haar carrière. Dat is al knap, maar een nog grotere verrassing is haar overwinning op de 1000 meter. Thijsje Oenema pakt de dubbel. Wint zowel de 400 als de 1000 meter. Nou, ik hield zelf ook net echt lood dat ik je 2 keer kon winnen. Vooral 1000 meter helemaal net. En 400 meter wist ik wel dat ik goed rieden. Maar dat ik hoop op het podium, maar dat ik hem dan zal winnen, dat is natuurlijk helemaal fantastisch. 10 kilometer, is dat ook weer een prooi voor Bam? We maken wel kans. Dat vind ik net des jillers. Oh, nou, dat dan maar net. Op de laatste dag van het Nederlands kampioenschap afstand staat de 10 kilometer van Malië op het programma. En dan komen dus de matadoren van de BAM-ploeg in actie onder leiding van coach Jillet Anema. Jorrit Bergsma, de nieuwe Nederlands kampioen op de 5 kilometer, eindigt op de 10 als tweede in 13 minuten blank. En is de mooi rond nog een seconde rapper als Sven Kramer niet op een nij genoegen nemen mat met het brons. Maar de man die het absoluut de sterkste is op de 10 kilometer is Bob de Jong. Hij finisht in 12:57:29 en is daarmee de enige onder de 13 minuten en prolongeert zijn titel. De Malië van de BAM bin oppermachtig, met Bob op 1 en Jorrit op 2. Het was hartstikke mooi natuurlijk, maar ja, na die titel van Freed dan wil je natuurlijk nog weer winnen. Dus ja, ik ben wel tevreden.